Dit programma wordt mij mogelijk maken door Alraco Ramen Deuren en Kozijnen, Media Primair, Horses to Fly en het Koninklijk Fries Paardenstaanboek. Here are the champions. Ja, dan gaat het volume omheen, dan neemt de spanning daar, dan had het publiek het zin aan en dan beginnen we aan de finale. Eerst met de groep van de Ouderhinders. En dan komen ze weer, Bernd en Jasper. Maurits, Michiel en natuurlijk strategisch mooi in de midden van deze grote groep Tjalle, Verzels, Uldrik, Gruttenam, ja, Allier. Epke. Een imponerende groep. En ja, dan wordt het nou, denk ik, Gerrit, met name voor Jasper misschien lastig, omdat het nou aan de hand gaat. Hè? Dat zijn we van de morgen al. Hij komt het best als je rug dat er in die lange lijn voorbracht wordt en dat mij nou in deze kampioensronde net. Het feit natuurlijk dat Jasper in die tweede ronde weer mij docht, is het eigenlijk al genoeg. Hij zoekt natuurlijk toont als nijkommeling bij de preferente hiest Olaf. Ja. Hij is meerdere keren prijzen. Hij had het publiek hier op een bank aan. Ik werd een ronde vierde kwam. Ja. Zelfs als we er nou uitkeren, is dat natuurlijk net een drama. Dat is weer. Maar ik denk toch dat het een heel iets beetje van de glans aanhelpt dat je zijn hier dan nodig toch uitsturen matten. Maar goed, we wachten het ook. Aan de jury om daar haast een besluit toe te nemen. En ja, we zullen zien hoe Jasper het aan de hand docht. En ze maakt hier natuurlijk ook een selectie van hen. Er wordt haast al een aantal uitstuurd en de rest die maakt dan... Ja, het is kijk een beetje als bij Usain Bolt. Dat is zijn laatste race. Ja. Op een bepaald moment verlen. Daarmee wie natuurlijk de legende net verdwenen. En dat kan bij Jasper ook net meer. De legende Jasper kan net meer rondtaast worden. Daar heeft het hartstikke gelijk hoor. aan uw voorstelling. Ik denk, kijk, we hebben de meeste mal opgenomen, maar we hebben Wiemer, denk ik, even hoe de holle jongen. Die rent er ook nog tussen. Historische momenten deze dag van de hengstekeuring KFPS. Maar goed, ze komen haast nog een keer voor iemand voorbij. Top van de oude hengsten hier op rij. Wat een kapitaal. Toch? Zodanig gaan ze strijden om de kampioens- en de reservekampioenstitel. Nee, we zitten er even naast, ja, dat klopt In niet. de We kampioenskeuring zitten even naar de klassering in zijn categorie te 23 zien. jaar. Ja. Hier is Jasper 366. Zijn zoon Beert 411. Maurits 437. Michiel 442. Sjalle 454. Uldrik 457. Alwin 469. En Epke 474. Let's start. We gaan in stap. Ze beginnen aan te stappen. Ja, misschien wel toch wel een beetje de verrassing. Daartussen is Michiel. De rest is ik ben alleen natuurlijk reputaties. Laatst hier een protte van Sjoen op de keuringen. En ja, Michiel komt daar eigenlijk een beetje bij nou. Ja, wel verrassend eigenlijk. Ja. Ja.
Jury bekijkt de heren goed nog 1 keer, dames en heren. Voordat ze 1 voor 1 een opwachting in draf nog mogen maken, wordt er al geselecteerd zo dadelijk. We gaan dus zo dadelijk al afscheid nemen van een aantal hengsten in deze eerste ronde. Tja, wat dat betreft komt het gas er wat op. Ja. Dus we nemen dadelijk al afscheid van een aantal hinders die dus net meer in de baan komen zullen. Nou, daar ben ik benijd wat het wijzen zullen. Ik verwacht je net dat Jasper daarbij zit, dat ik eerlijk ben. Nou, nog net. Ik denk dat ze fjouwe roer horen, die mij dan opstellen en dan moeten die nog weer 1 of 2 ronden in draf Ja. hun beste pootje voorzetten, zoals dat Ja, ze kennen. dan zijn we de gast hier in de 2DC Expo, dames en heren. We zijn een hele nare uitgang van de piste. En die bevindt zich daar. En daar gaan zo dadelijk al een paar hengsten het strijdtoneel verlaten. Maar ik moet zeggen, dit is de top van de oude hengsten. Als je hier in deze groep rondloopt, dan heb je het gemaakt. Of niet dan, publiek. Ze zijn allemaal top. We gaan hand houden. Misschien een beetje ruimte maken. Jasper, stel hem maar even op, Harry. 366, 23 jaar. De King of the Stallions. De King of the Stallions. Jasper blijft nog 1 keer binnen. Zoon van Jasper, Beert 411. Gaan we afscheid nemen van Beert? Nee, we nemen nog geen afscheid van Beert. Hij is zo binnen. Maurits 437. Wat liet hij zich zien aan de lange lijnen? Wat heeft hij gelopen? Wat is hij nog mooi? Maar van Maurits, dames en heren, gaan we nu afscheid nemen met een warm applaus voor ons allemaal. Voor Maurits valt het doek. En dan Michiel 442. Gaat ook Michiel hier de baan verlaten op dit moment. Ver gekomen. Maar voor Michiel gaat de doek nog niet vallen. Die blijft binnen. Ja, dat is toch opvallend dat hij binnen loopt. Ja. Maar ja. Net van Eert En dan bijna. de oud-kampioen Challe 454. Wat heeft Agen zijn team Challe er geweldig voor staan. Maar u begrijpt het, ze kunnen niet allemaal binnen blijven. We moeten afscheid nemen van sommige hengsten. Maar van Challe nemen we nog geen afscheid, die blijft binnen. Dat ik mijn jilt ik wel opzetten door. Toch, hij doet het wel goed. Zelfs daar. Agen die verlut zich. Wat een statuur. Wat een uitstraling. Wat staat die er mooi voor. Uldrik 457. Maar ik zei het al, we kunnen ze niet allemaal meenemen. Een eind gekomen. We nemen afscheid van Uldrik 457. Nou, Alwin 469, dames en heren. Verleden die teleurstelling van Dat de zei Druk. 2 jaar geleden ook weer op dit moment. Toen moest Alwin de baan verlaten. Dat was 2 jaar geleden. En toen was u het er helemaal niet mee eens. Dat vond ik nou zo mooi. Maar ja, de jury blijft beslissen. Gaat Alwin de baan nu verlaten? Nee, hij blijft binnen. Nou, dat vinden mensen mooi. Epke 474. Super dat behang. Mooi dat beenwerk. Prachtig die bovenlijn. Wat Ze staat er die mooi er vlak 4 voor bij? ons, Gerrit, hè? Maar we Dat is gaan toch een afscheid lust om te nemen zien. van Epke 474. Dank u wel. Hengsten gaan eruit en maken nog 1 keer hun opwachting Zo in de hadden we dus nog kampioenskeuring. 4 We gaan ze nog snoer. 1 keer in draf zien op weg naar het kampioenschap. En zo hebben we dus 4 voer. Ja. 5, ik wil een iets beetje verwachten, als ik eerlijk ben. Charlie ik verwachten, Bernd verwachten, Jasper verwachten. Alwin. Alwin wel min of meer. En
Ja, Michiel, dat is, denk ik, dat wie al de verrassing, dat blote verrassing. Ja, dat is nou ja, net de grote onbekende, maar wel in die zin dat we die misschien net voor dadelijk je het bij verwachten in deze finale, kan je dadelijk wel zeggen, kampioenschap Oudere Hingsten. Nou ja, en eigenlijk het Alwin nu denk ik een uitlezen kans om zich te rehabiliteren. Of just naar de vorige jaar in. Maar goed, je hebt geen garanties verstrekt. Hè? Dan maakt het wel weer meidje. Hier is Jasper. Nou. Jasper Onhoorn. Henk, wat je ik zei, hij die het aan de hand prima. Super, heel best. Gaat eigenlijk net uit balans west. Nee, niks op on te merken. Alleen nog iets minder misschien. Iets minder verheven. Iets minder verheven dan aan de lijn. Nou, dat krijgt dus bij die lange lijn een onleuning. Krijg iets meer. De 411. BM, dat is een kanon. Ja. Ik vond Jasper beter. Net echt een fout. Nee. Maar net. Ik net door het eerste. Het spotte er net aan. Correct. Nou, dan moet Michiel het nou zien letten. Nou ja, hij had het al eerder doen, die en Joert. En ik bloed erbij. De jeugdigheid die dit hinderlijk uitstraalt, die is toch wel heel opvallend. Het publiek die het net meer zitten. Nee. Let hem toch ook heel best zien nog, ja? Even op Nijder inkomen. Ja, dan maakt het er wat. Misschien wel wat te volle foutjes krijgt. Maar vooral het eerste deel weer heel best. Ja, en je krijgt maar 1 ronde de kans, hè? Ja. Daar ziet een hele mooie steken in. Leidt er een goede jury dat je een shot. Ja. Dames en heren, madame et monsieur, meine Damen und Herren, ladies and gentlemen. Charles 454. Ik een publieksfavoriet hè, aan alle kanten, dat kan je direct wel merken. Zeker, maar ik een hele mooie hies te zien vanzelf. En... Stiet er echt subliem voor. Nou Marijn. Heel mooi constant ik. Klimt er prachtig in. Bloed heel mooi in balans ik.
Jongen, wat een spanning om te snijden. De laatste nu. De laatste nu. Alwin 4, 6, 9. Nou, dan Alwin. Nou ja, du merkst het wel. Ja, dat die fans had, dat is duidelijk. En ieder hier een eigen muziekje. Van net. Dus elk De firma Koopmans die is ook zo bedreven in dit circuit. Maar ja, nou maakt het wel even weer, meidje. Hè? Hij begint wel heel imponerend. Ja? Jongen, wat een front zit erop. Geweldig. Hij showt bij u lieve heer op de tafel. Geweldig. Wat een beweging toch echt. Met name in die voorhand. Het is subliem. En de coördinatie achterbol is even wat. Maar ja, het is zo explosief wat er hier zit. En dan waren ze. Heel imponerend. Oké, laat ik zeggen. ze hebben zich nog één keer kunnen bewijzen, dames en heren. 5 hengsten. collega van de radio, Geert van Dunen, zit direct bij, die weet het precies. Ja, maar die gaat er net van bijna. Het wordt gewoon Alwin, zegt Geert. Nou, Alwin wie in ieder geval hartstikke imponerend. De voorbenen wie natuurlijk fantastisch om te zien. Op basis van wat George had voor een pad wel wat gelijk. Maar ik verwacht je toch ik dat op zo'n moment toch ik wel een beetje de vakkerijprestaties een rol spelen. En dan smiet Sjalla toch ik van mij nog wel weer heen. Ja, wilst de discussie mijn radiocollega Geert van Dunen hier plak vindt aan de tafel. Zo wij dat de hinders weer binnenkomen en ze zien wat je nou aan de gelijk krijgt. Nou, ik hoop van ik, want hoor, daar zit ik hier over het lijst, denk ik. Ik denk wel dat we Alwin erbij joggen, maar ik vind vooral nieuwsgierig dan waar het er weer bij komt. Want ze hebben het eigenlijk al wel knap zitten. En dan hebben we de publieksfavorieten. Nou ja, we zijn er wel over eens, denk ik, dat mijn naam en Beert en Michiel wel wat overtuigender wijzen kunnen in haar presentatie. Ja. En dan heeft het dilemma, Kesto, mijn goed fatsoen en hinder van 23 hier nog. Nou, je kampioen zou ik het maar net door hebben, maar kerst hij nog eens hebben, kampioen maken. Ja. Ja. Dat vind ik een dilemma, hè? En wie wordt de reservekampioen? Vindt u ook niet dat we hier 5 fantastische hengsten hebben? Ja, dat is geen twijfel over mogelijk. Dat je 4 geweldige hinders rennen. Ja. De King of the Stallions was al kampioen, doet hij uit mijn hoofd in 2002. Al heeft hij weer een geweldige opwachting gemaakt. 23 jaar, altijd nog weer de vraag of hij er volgend jaar weer bij is. Maar hij is al super gezond en we gaan er gewoon vanuit dat hij er volgend jaar er weer bij is. Blijft hij bij de laatste 2 dit jaar. Dames en heren, ik kan u zeggen, nummer 366 Jasper, gaan we op dit moment afscheid van nemen met een geweldig applaus. Jasper. Beert 411, de zoon van Jasper, liet zich ook dit jaar weer fantastisch zien. Wat een hengst, wat een postuur. Een en al kracht, een en al uitstraling. Wat is die bloedmooi. Maar voor Beert 411 gaat de doek nu vallen. Kijk, ik heel goed volgen je. Wat staat deze hengst er nog jeugdig bij. Perfect hier voorgesteld. Michiel 442. Maar u ziet het, 3 hengsten nog in de strijd. Ja. We hebben maar 2 titels, reservekampioen en kampioen. En is Michiel 442 bij die laatste 2 hengsten. Ik kan u vertellen,
helaas het doek valt voor Michiel. Ja, is toch wel een beetje verwacht. Tjalle en Alwin, dat winnen de twee die hebben we binnenblowen. 2 hengsten over voor het reservekampioenschap en het kampioenschap. En Louise Hompe gaat zo dadelijk vertellen wie er reservekampioen wordt en wie er kampioen wordt. Het gaat tussen Tjalle en tussen Alwin. Nou, dat waar ik niet heel net op te zetten. Ik voel dat ze beide geweldig die een... Het wordt van mij nog wat kritiek, want mijn laatste oeren kan wel slijm hebben als als u nou in de sidekick van Gerrit de Boer. stond, wie zou er dan kiezen voor Tjalle? En als u nou jurylid was, wie zou er dan kiezen voor Alwin? En mevrouw Hompe is voorzitter van de jury. Dus zij en haar team moeten nu gaan kiezen. Nou, als het dan het publiek leidt, dan is het wel helder. Dan is heel... Alwin je glorieus winnaar. En daar rent Geert van Dun naast, die is gewonnen, denk ik. Ja, dames en heren. Beste mensen bedoel ik. Ze ontlopen elkaar weinig, maar we hebben gekozen voor 4,69 Alwin als kampioen. Maar ook Tjalle, wat liet hij zich goed zien en wat stapte hij ook goed. Mooi aangewerkt, want dat was wel eens wat aan Schoorten, maar het meest constante in de kampioensring, in de draf, was Alwin. Maar als reservekampioen voor de oudere hengsten is Tjalle ook een fantastische kandidaat. Gefeliciteerd! Nou, Ja, ik heb het al wel hier, maar hier is Henk. Fokkers, eigenaar, kom erbij. Kampioen oude hengsten. En uit de familie en het publieke verstaan van had dat has hier in die hal. Ja. Ik wil duidelijk dat zij, ik vond dat Alwin het deze keer verzinnen. Ja. De jury weer tegen eens. En ik denk dat we daar bij jongens moeten kennen. Met name hele grote expressie en daar reageerde ik iedereen op. Aan Tjerk, de Fokpeder Vinnie, Brouwer, Zandhuizen, eigenaar J. van den Broek, Noordwijk, exploitatie Stoedrest, Hemrik in Hemrik en Stoedrest Bommelstein in Jouren. Kampioen Alwin 469. En de reservekampioen. En mij doet Alwin vanzelf een stapje omheen vergeleken met verleden dier. Toen we er in deze groep de tweede, de reservekampioen. En no meer strijd om het algemeen kampioenschap van deze dag. En we zijn heel benieuwd wat er van de jongere hiesten er eventueel straks bij komt. Maar het ken ik nog wijzen natuurlijk dat de jury uiteindelijk zei het zijn deze beide hinders die het mij gaan voor het algemeen kampioenschap. Dat moeten we nog even afwachten. Zo kan het gaan in de carrière van een KFPS-hengst. 2 jaar geleden, weet u het nog? Moest hij eruit. En nu? Want jullie zijn altijd zo ongeduldig. Het komt vanzelf wel. Het komt vanzelf wel. Nu is hij kampioen Alwin 469. Kwaliteit verloochent zich nooit. En hier de jeugd geeft aan. Gouden karakter, de reservekampioen heeft. Tjalle 4x4. Kampioen in het verleden. Maar nu weer reservekampioen. Familie van A. Valkema. Geweldig. Ja, ik zei Henk, de jury kent natuurlijk deze beide hinders mij in de finale, dat mij. Maar we verwachten toch dat er uit de orengroep nou toch mij toch een aantal geweldige kandidaten nog. Johannes zit er nog in, daar zit Jurre nog in. Dat er nog wel de concurrentie uitkomt straks voor de finale. Maar goed, we moeten het al hier nog wel wachten. nou, dat die concurrentie daar zit, dat is wis. Maar ik streep Alwin, wat dat dan giet, voor dadelijk nog net erop voor het algemeen kampioenschap. Zeker Ja, want
Ja, ik vind dit eigenlijk aan de ene kant wel heel verrassend. Vind ik toch wel heel mooi dat de Nieuwe Heuvel naar Savolieren eigenlijk wat het ware viool spelen hebben. Goed. Je nou toch weer even haar vakmanschap etaleert. Dat we de hele lange ronde doen, want beide hengsten komen nog terug voor het algemeen kampioenschap. Dus hou ze nog een beetje fris, zou ik zeggen. Mensen, bedankt. En dan gaan we nog even afscheid nemen van de kampioen en de reservekampioen. Komen ze straks aan het eind nog een keer terug voor het algemeen kampioenschap. Dames en heren, we hebben er 2 jaar op moeten wachten. Maar is het nu kampioen Alwin 469. Gaan we even staan. Nou, zit er nog even nee. Want Samoy heeft er straks dan, Samoy, hij zet er eigenlijk voor en dadelijk weer in. Johannes. Jij wordt de keuze misschien nog wel dreger voor de jury, hè? Nou, Marcus. ik verwacht je dat Jurre er in ieder geval in bloot. Ik verwacht je dat Johannes erin bloot. En voor de rest maken we maar even zien na, denk ik. Dit is Walt, Marcus. Hier hebben we Nane. Elias zet de baas nou zelfs even beet. Dat is Jurre. En Menne. En Leuk om te zien, hè, dat inderdaad de nou, dan ben je er al de een man die het normaal met Elias Riet nou echt zelf mij hem in de ring komt. Ja. En ik neem aan dus ik mij hem zelf draven geef. nou, daar Had het erin blowen mij. daar ben ik wel heel nieuwsgierig Ja. naar mij. Ja, Mark-Peter Spaan, de man die tussen Riet maar Elias is nou mij hem in de ring. Ja, dat is keerig om te zien dat hij er dan werkelijk met draven gaat. Maar ja, dan moet hij er eerst wel in blowen. Hoe wordt het toen net? Hetzelfde heel wordt het ernaast een vrolijk door dringend Zo verzacht is de het. piste En te dan gaat er verleiden. hem helemaal omstroept Ja. om je één rondje in de bak erin. Ja, maar dat tekent ik een beetje het enthousiasme toch ik van Ja. Peter, een man die het Friese gehinder met name in de dressuur. Hij had ik de Belgische broek was je ook wel. Ja, ja. Dus krijg wat oors dan het Nederlandse model. Maar een boetengewoon sympathieke man die het een heel protte docht ter bevordering van de dressuursport. Met name richting het hoogste niveau. Nou ja, de ambitie straalde er wat dat betreft van en dat Ja. is natuurlijk mooi. Ja. Maar je kunt hem ook eigenlijk dat hij nou, het ik nog een keer zin let aan mij. Omdat hij zelf ook uitdrukte hoe moeilijk het eigenlijk is om bij Sam dressuur hinder dan in San Arena te komen en Ja. aan de hand erin. En je zou eigenlijk gewoon graag zien willen dat er hetzelfde even een keer die. Ja. We nemen wat ik ze aan u nog 1 keer ga voorstellen. Toch al ik nog een keer. Kampioenskeuring Jong Hengsten, Championship Young Stallions. Dames en heren, hier is het 481. Dan gaan we naar Johannes 484. Onhingen. Walt 487. Marcus 491. Nane 492.
Elias 494. Jurre 495. Menne 496. Sjebbe 500. En Tiede 501. Waar is dat? Nou, dan krijgen we eerst weer die zenuwslopende ronde waarbij het Bert Ruiter naar de uitgang gaat en u zal hier voor de gek proberen te horen van waar mij erin en waar mij eruit. Ja, daarin hier nou het zien hinders. Een vermogen. Vermogen nog hinders. Ja, ach wie er maar in, Henk. Ja. Ja, maar ik denk dat de helft wel naar huis mij daar. Ja, ik denk het ik. Toen me niks van u weer. Had ik in deze categorie bij een stuk of 4 voer houden die dan nog maar even vrij gebeuren om in draf een keuze te vertonen. Maar Dat denk ik. ja. Nou. Jurre. Er wordt nog wat lijn. Ja. De jury is nog wat aan het Wacht de praten. correctie, heksten, dames en heren. Ik verwacht je eerlijk zijn, Ook voor net een aantal van die laatste heksten groep gaat de doek van de meteen vallen. krijg goedkeur dat er 12 van Ben Bloem, maar je weet het Dan natuurlijk keer niet. nog een keer terug. We hebben de heksten natuurlijk allemaal in de diverse rubrieken kunnen zien. Dat is echt fantastisch laten zien. Allemaal de nummers 1 en 2 geplaatste per rubriek. Bert Ruiters coach je weer naar uw commentaarpositie hier Ja. vlak in de hoeken. En nou, dan litten we helemaal weer even aan het woord, want dat is Spander met Lustrin. Ja, staan we dan weer. Spannende momenten voor Fokkers-eigenaren. Zult hier maar een hengst hebben rondlopen. Mag hij dan nog een ronde verder? Of is het hier afgelopen? Mag ik dan bij jou van de Beetje week in de pak show? me Maar hier die doorgang, het keerpunt. We gaan even halt houden, jongens. Wat een statuur. Die hals erop, de oortjes naar voren. Hette die keek al even naar de uitgang. Manen nog even mooi, het prachtige behang van Hette. Blijft Hette nog in de baan, dames en heren? Ja hoor, Hette blijft binnen. Het er mij erin blauw. Ja, ik zei het al. Zet hem maar neer maar in. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. Wie hebben we hier staan? Dat is de oud-kampioen Johannes 484. Heeft hij de jury weten te overtuigen om vandaag nog een ronde mee te gaan? Nou, ik denk het wel. Johannes blijft binnen. goed zo. Bert, Johannes bloot erin. Prachtige wand, 487. Nog even, dan zien we op allerhoogste niveau in de dressuursport. Kijk naar dit behang. koninklijk De voorkomen. ogen zie je haast niet meer, dames en heren. Want hij liet ze fantastisch zien. Maar voor deze hengst gaat de doek vallen. Met een applaus stemafsterk van wand 487. Nou, Marcus. Marcus 491 stond al te popelen om achter wand aan te gaan. Wacht dan nog even met Marcus. Dat wit op zijn neus, dat is toch wel schuim, hè? Ja. Dames en heren, Marcus 491 gaat de doek vallen voor deze hengst. Ach, wat ziet hij er best uit. Wat een conditie. Hij blijft nog even binnen, jawel. Was de draf overtuigend genoeg voor de jury van Name 492 om er nog één keer in de kampioenskeuring te zien? Die Ik toch. dacht het toch wel. Ja hoor. Tuurlijk. En dan Elias 494.
Elias wordt opgesteld hier. Dat is een topruiter. Hoe mooi is dit behang? Kijk naar die staart, kijk naar die manen, kijk naar de imposante gestalte. Maar van Elias 494 gaan we nu afscheid nemen met een geweldig applaus van het publiek. Ja, dat hebben we een beetje verwacht op Ja. basis van de prestaties. Ja, Jurre 495. Gaat hij misschien wel op herhaling? De kampioen van vorig jaar. Of is het nu het keerpunt voor Jurre? Gaat Jurre de baan verlaten? Nee, Jurre blijft binnen. Met de 496. Ja, daar sta je dan. Wat wil je? Mee met die hengst die er net uitging of mee met de groep? Melly die gaat nog even mee met de groep, dames en heren. nou, Ik denk dat we de laatste twee, dat we daar al eens een keer van hebben, Ja, Henk. We maar gaan maar even dat- nog dat wat. gevoel heb ik, maar goed. Nog net op de valreep van 2017. Jong is die, imponerend is die. Want dat liet hij zien vandaag. Maar gaan we afscheid nemen van Tjebbe 500? Nee, we gaan nog niet afscheid nemen. Oh. Blijf nog even binnen. wel heel verrassend, Gerrit, hè? Ja, En dan absoluut die verrassend. andere jonge hengst, Tiede 501. Een eind gekomen, maar we kunnen ze niet allemaal binnenhouden. Neem afscheid van Tiede 501. Hadden we toch zo'n hinders Ja, oer. ja. Zo'n hinders die nog kaarsmeidje op de titel Laten we zeggen, kampioen bij de jonge en hinders. reservekampioen in de klasse van de jongere hinders. Ja. En dat binnen best nog wel een protte. De jury houdt ze nog een kans om een schinderlid. Nou, ik zal het beleven. En wat een statuur, ik hè, zat er hier dan nou die hetten weer voor u stuurt. Imponerend, wat een voorhand. En echt in topconditie hier op deze keuring. Dan gaan we beginnen met het 481. Die zijn hoe mooi dat er al doensend zuiver haast uit aanzet. Tuurlijk, je hoeft hem nou net even op te stellen. Nou. En we beginnen maar even een liedjes besteden, want dat doet iedereen. Ja, show niks. Hij liet hem in ieder geval net van de wies brengen, degelijk. Nee, maar toch constateert hier en daar mijn naam in achterhand net heel goed zo. Voel ik. Hier is Johannes 484. Ja. De kampioen van Traai hier te bek. Verleden hier kan het wat minder. Het gaat nou weer goed z'n dagen, dat is zin. Oh. Kalm Blue Marijn. Ja, nou begint er te rennen. Maar is het genoeg? Next Henk. one, please. Ik twijfel niet. De volgende dan maar. Daar Wie net komt heel binnen. stabiel.
Deze De kampioenschap. hele ronde net van Nee. Johannes. Heel stabiel. Wel hele mooie stikken erin. Ja. Marcus. Nou, Gastelum maakt ontreden. Hendrik en Jelt, de Gerrit, Eppinga, de gebroeders. Ja, de reservekampioen van Twajelien nog, Ja. hè. Het is even zien, hij had er nog zin in. Oh, laat hem heel best zien, hè? Ja, het tweede deel wat onrustig toch ik. Ja, dat is Uiteindelijk wel een onreistige ronde, hè. je wordt verhipt het regen. En natuurlijk neemt de spanning bij die voorbrengers ik daar. Die Ja. merken natuurlijk ik. En dat giet op een bepaald stuit misschien ik wel oer op zijn hinder. Hè? Hier is Die spanning van degene die het hinder presenteert. 4, 9, En je had nog maar 1 ronde om het zin te litten. Het maakt goed. Ja. En dan krijg je net een herkansing, hè? Nou, toch een publieksfavoriet, heb ik de indruk. Heel sterk. Ja, de regelmaat, hè, de spanning die Ik rent zo heeg op. Ik weet het niet. Ja, wat dat nog hier, maar je ziet dat ja, Johannes in ieder geval misschien nog wel een van de meer stabiele wie dat nota. Er worden toch wel wat wat een foutjes. sfeer, wat een angsten. Gaan door. Maar fout lees net in. Dames en heren, in de kampioenskeuring. Maar de Het kanonnen die moment komen nog. van Jurre 4, 9. Maar daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Ja. Als de krijg zo goed is als jij er joet. Die stabiliteit die hij dat nota scheel letten had, dat de Dino ik brengen kan. Ja. Die rust. Dus die rent eigenlijk prachtig mooi continu terug. Zonder een heel opvallend minder deel. Ja. Want nota de beste van mij. Nog bijzonder om te zien, hè? De beste ontnota van mij. Ja, en ik vooral. Volgende angst komt binnen. Hier is Dat hij toch weer scheel heeft, hè? Dat hij toch die rust in bewaren. 12 liter foutjes. Knap, hè? Om op zo'n moment toch 2 keer zijn optreden te letten. Maar die spanning om te kennen. Menne. Let hem ik super zijn, hè? Heel best. Oh. Kom op, Jasper.
in potentie misschien wel gelijkwaardig gewoon Jurre, maar ja, toch wat minder stabiel. De hè? Ja. laatste nu. En dan nou Tjebbe nog. De eerste opwachting in de kampioenskeuring voor Tjebbe 5-0-0. Nou, Henk van Sanjong Hinder. Nou mensen, ik ben eigenlijk imponerend. niet. Knappe want ronde. We hebben kwaliteit in het kampioenschap. Maar om nou een beslissende rol te spelen hierbij, verwacht ik eigenlijk persoonlijk net. Nee, maar ik zei van tevoren Jurre en Johannes. Het zou samen kennen, maar het zou samen roos kennen. Want ik vind het een lastige. Maar ik vond Jurre wel, ik vond het imponerend. Nou ja, en als dan het hele beeld, en dat doen ze misschien net, misschien ik wel, dat weten wij natuurlijk net. Maar op basis van die 2 optredens, dan schat ik hem toch het heest in. Spannende muziek. Binnenkomst van de top 7. Ja, het is natuurlijk al bijzonder dat je bij deze lijsten zou rennen. Hè? En dan bent hele lietse nuanceverschillen Kan die me voor de zo jury voorstellen de dat uitslag de jury er bepalen. nog niet helemaal uit is. Maar ze zullen moeten beslissen. Ja, wat speelt er al aan mij? Wij zullen dat nooit rieren kennen. Nee, Wat binnen de indrukken van jij er op een dij? Hoeveel speelt het nou nog mij? Hoeveel speelt het mij dat je weer een oorhinder zien willen? Wij weten het net. en in juryleden bij mensen en hebben ik nog weer een keer een persoonlijke smaak. Alwin nog een keer winnen. Al hak je het wel eens hulp vaak toch van ja. Maar horen we een, Ja, nou. Geen rare dingen nog, Simon eigenlijk. Geen rare hinders die er uitgang te wijzen, binnen verwachten. nee, zo in dat opzicht. Of hinders van je toch, die gaat zeker maar die teruggang. Nee, dat, wat dat dan gaat, is het wel een beetje zo, zat je het vier, zo stoot ik onjuist eigenlijk. En ik denk ik dat in meerderheid ik het publiek de jury ontnota wel heel goed volgen kunnen. Ik in de motivatie die ze dan vervolgens uitspreken als ze die diensten bespreken. Dat bedoel ik. Ja. Dus Nou, wat zei Sto? Jurre. En de tweede. Ja, dan heb ik Nana ik nog net rostreep, sowieso net. Maar dat komt ik omdat mijn radiocollega Geert van Thun die nogal nadrukkelijk propageert. Nee, even een grapje, maar zijn kop hinder uit die rubriek was. En dan maar die status van reservekampioen van vorig jaar. Een hele mooie collectie van zijn leden het van zijn eerste iergang. Ja, Dat kan ja, positieve gevolgen hebben voor een jury. ja. Maar ze zijn nog heel druk aan het beteren met zijn draaien ook hoor. Ja, zult hier maar in het midden van de piste staan, dames en heren. Ja, Hoor je wat argumenten van het ene jurylid richting het andere jurylid. Die heeft zoveel plusjes, die moet toch bij die beste 2 blijven. Maar ja, die andere kunnen we ook niet af laten vallen. Het is moeilijk, het is moeilijk. Maar goed, Louise komt naar me toe. Waar mij een kampioen en reservekampioen van de jonge hiesten nemen. Ik geloof dat ze eruit binnen. ja. Ach, ze staan al stil. Ik had het niet eens gezien.
Nou, het moment van de waarheid. Want na deze selectie weet u, dames en heren, welke 2 hengsten overblijven voor het kampioenschap. En het reservekampioenschap gaat niet al te lang maken. Maar wel spannend, hè? Heel spannend, zegt Tom. Ja, het 481. Bloedmooi. Geweldig voorgesteld. Maar voor Hette gaat de doek nu vallen. Dames en heren, met applaus. Hette 481. Top gedaan. Johannes. Johannes 484 was al kampioen. Kan geen mensen meer afpakken. Wat een hengst. En liet ze ook weer geweldig zien op de keuring. Ook van Johannes 484 gaan we op dit moment afscheid nemen. Johannes leidt er toch uit. Ja, Dat betekent dat het toch Jurre en Nane waarschijnlijk worden. Marcus 491 in de kampioenskeuring. Een geweldige kwaliteit laten zien. Ook deze hengst. Wat een velletje. Wat een behang. Wat een type. Wat een bovenlijn. Super charmant. Maar we nemen afscheid van Marcus 491. Nane 492. Ja, jullie zijn me ook wat. Beginnen jullie nu allemaal aan te applaudisseren? Ik weet de uitslag. Ik moet het nog gaan vertellen. Maar ik heb het niet beslist. Dat is dan ook weer mooi. Nane 492. Ja, Germaarsen. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. We gaan afscheid nemen van Nane 492 met applaus. Nou, ze is het maar. Waar wordt het tweede? Mensen, wat vonden jullie daar nou van? Meestal eens een keer duidelijk. Nou, dat hebben we ook weer leerde gehad. ik heel best zijn, hè? Wie hebben we dan? Oei, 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 die oortjes naar voren, dames en heren, bij Jurre 495. Kennen we die niet van vorig jaar? Wat denkt u? Wat zal de jury beslist hebben? Gaat Jurre nu de baan verlaten of blijft Jurre binnen? Jurre blijft binnen! Ja, dat vernieuwt het me net. Dat wint wat ik wel Uriens, hè? Ja, maar nou toch sowieso een verrassing. Mennen of tierde. Men of tjedde. Zo mooi, jong nog, zo mooi, jeugdig. Ik Wat een persoonlijk, statuur. mijn smaak, Wat heeft gaat hij uit zich naar Mennen. opgewaardeerd in de kampioenskeuring. Mennen blijft binnen. Nou, Ja. Jurre en Mennen. En ik denk dat dat de volgende is voor En kampioen dan de en jongste van het kampioen. stel. Ja, zijn fokker-eigenaar die had het niet meer. Die had in december in Expo al de dag van zijn leven. Hij is al bijna weg. Maar ja, lijkt ook duidelijk, dames en heren. Want we kunnen maar een paar hengsten overhouden. En voor Tjebbe gaat die tijd nog wel komen. Hij heeft de tijd, hij heeft de toekomst. Hij heeft het nu fantastisch gedaan. Maar hier is het afscheid van Tjebbe 500. 2 hengsten over. nou, Hier loopt de reservekampioen, hier loopt de kampioen. In welke volgorde ze geplaatst worden, gaat de voorzitter van de jury, Louise Hompe, ons nu vertellen. Nou, we zullen jaren. Ja, dames en heren, de verschillen zijn natuurlijk weer klein. En dan telt alles mee. Beide paarden hebben heel mooi hard beenwerk, dus daar lag het niet aan. Beide hadden een supermooi achterbeen. We hebben gekozen als kampioen voor het paard met de meeste opwaartse bouw en de mooiste bovenlijn, alhoewel die andere ook heel mooi is. Maar toch is er een klein verschil. 495, kampioen. Jurre. Jurre is... 496, wat een achterbeen. Reservekampioen.
Nou, grandioos toch? Ja, dat is Kampioen jongsten. een verrassing die dat men erbij ziet. Want hij hier natuurlijk de wel zien lid. Ja. Maar dat was Twaarda maar wel degelijk Jurre als kampioen. Die de hele dag zien lid dat het terecht weer dat de verleden die kampioen weet. En zeker geen eendagsvlieg. Geen eendagsvlieg. Mooi zijn. Zo eens aan. Oh, dat is de fokker van Jurre, Henk Dijnemuts Kraat. Die gaat helemaal je revolutie daar. Geweldig. Reservekampioen, de fok bij aan de hoek in Drachtster Compagnie. Prachtig mooi op de zin. De fokker die het uit de schroeven is. Samen met de gewoers van Manen in Ede. En terecht natuurlijk. Ja. Ja, mooi kan je het net treffen. Maar dan krijgen we nog die algemene kampioenskeuring. Ja, juist. We zijn er nog net hoor. Maak je een derhinnen. Waar wordt algemeen kampioen van de dij? En waar wordt reservekampioen? Maar de focus leidt vanzelf op die algemene kampioen. Ja. Maar ik denk, Alwin, Tjalle, Jurre en Menne. Ja. Als je naar het publiek luistert, dan is het Alwin. ja, Die wil het loodst voor Alwin. dat denk ik, ja. Nou mensen, stralende gezichten. De lach op het gezicht bij de mensen achter de hengsten. Jurre 495 kampioen. En Menne 496 reserve kampioen. Nou. Maken we ons zo dadelijk op voor het algemeen kampioenschap. Arie de Hoek uit de Drachter Compagnie, ik uit de schroeven met het reservekampioenschap van de Trochem de Menne. Is toch wel heel bijzonder om mij te maken voor Arie, denk ik. Bloed was heel lang vrij nuchter, maar die stiet je nou bij de gebroeders van Maan even bij zijn vakproduct. Het hem daar ik ter dekking staan. Ik denk ik nog dat er mijn eigenaar is. In deelt eigendom dus mij van Maan. Maar ja, dit hier denk ik van de moment toe ik net dreemt. Ja, het is ik zat terug. We hadden iemand in de rit van de Dijon aan Ja. hoe verschrikkelijk moeilijk het is Prestaties om van hier de hinders te krijgen. Dan hoe organisatie verschrikkelijk KVS moeilijker het is om de Safir te Prestaties krijgen. van de En als je dan ik bij in de juryleden. rij van de kampioen krijgen, dan maai je je dak in. Ja, Mooie ja. plaatjes, dames en heren. En dan gaan we ons zo dadelijk richten op het algemeen kampioenschap. Dat kan nog net voor 6 uur. Ja, iedereen geniet even van het moment. Ik denk in ieder geval dat Jelmer Chardon, wat er nog verder gebeurt, dat in ieder geval al heel blij is dat, er natuurlijk, dat hij net een indasvlieg west is. Dat hij een wc-litten had en dat hij een west hield bij de laatste fjouwer. En dat hij weer gewoon kampioen wordt in de jongere hindersklasse. Dan bevestig je jezelf. Helft me de wordt nu te moeilijk. Als het keurig verworden zat, denk ik record. Geweldig. Oké. De fotografen die plaatjes hebben gemaakt, wil ik de fokkers-eigenaren weer verzoeken plaats te maken. Dank u wel. Dan gaan we een hele korte eerronde doen. En dan komen de 4 toppers nog 1 keer binnen. De kampioenen en de reservekampioenen voor de algemene kampioenstitel en de algemene reservekampioenstitel. Jurre 495 en Menne 496. Voor het bezig zijn, want we moeten Donderdag verder. zijn we begonnen, dames en heren. We moeten naar het slot daarheen. Dit moment. Het wordt het mij voor net lang genoeg, Gerrit, hè? De keuring KFPS 2018. Wie wordt er algemeen kampioen, algemeen reservekampioen? De heksten mogen zich nog 1 keer 1 ronde laten zien. En wat mij betreft, dit geweldige publiek, wordt het een feest
bijzonder vanzelf. Dat je zo'n hele dag meedogen en nog een ronde leven en weer een ronde leven. En dan uiteindelijk van het kampioenschap in de ring komen. Ja, je kent alleen maar in denken. Ja. Mensen, die handen op elkaar. Nog één keer in de kampioenscheuring. Ja. 4, 5, 4. En bij stethoscoop geven we er aan de gang. Tjallen mij het cheerleader. Ja, wilst je weer even in hegere sfeer geweest. Henk Haak was jongen. Je kan zeggen van Tjallen wat je wil, maar wat is dat een regelmatig hinder? Klopt. Ik heb hem voorin zo, ja. Want dankzij Wat heb ik dikker respect voor dat hinder. Het is haast net uit de cadans te krijgen. Nee, geweldig. Ja. Heel best. Nou, dan komt het kamp vol maar in beweging, zo dadelijk. Ja. En alweer het nog een keer. Ja, is het voldoende voor de absolute machtsgreep? Echt net. Echt nauwelijks fout. De start vond ik toch wat aarzelend, met name van achteren. Maar in het tweede deel van zijn ronde, ja, wie kreeg of herpakte de zich. 4, 9, 5. Nou, dan moet het even voor Stal Chardon. Nog één keer met Jurre Chillette. Door het zeggen, hè, die hindert ben op lijst een keer uitvlogen die datzelfde rondje hield niet, maar... Nou ja, als je door de gunfactor heeft, die heeft jammer Chardon sowieso al. Maar ja, de hiest moet het ook snel letten, hè. Het is toch wel frappant voor de tweede keer een eigenlijk foutloze ronde, hè? Ja, dit bezig is haast net uit balans te krijgen. En Ik vind het grandioos. Fantastisch ding. Ja. Daar kun je alleen maar tevreden over wezen. Wat er verder uitkomt. Nee, zij is het. Het hem eigenlijk voor de tweede keer perfect zijn lid. Voor de tweede keer doe het perfect zijn lid in die jurre. Nou, zwaar het... Voor een verrassing, Menne. Menne of jou en nog eens ijs.
Ik imponeer hem toch ik ben in deze ronde. Je kan gewoon zeggen dat je 4 hele mooie finalisten jongen. Ja, super. En toch ik in die laatste ronde. Alle jaren ik zie dat ze net voor niks in die finale staan. Ja, dat klopt. Gelukkig ik dat ze het alle 4 zien litten. Had ik het kiezen mocht, dan... nou, ze is dood eerst, maar het was wat als de Alpenberoep mijn pistool behouden toch een keuze te maken. Nou, alleen nog al op basis van eigenlijk 3 foutlezen rondes. Dan kies ik toch voor Jurre. En ja, dan gun ik Tjalla in dit geval. Ik zou zien voortreffelijke presentatie. Eigenlijk ik wil het reservekampioenschap, maar dat kan hetzelfde heel te oors uitpakken. Ik vond Menne heel imponerend in deze kampioensronde. En dan, dan is het toch vaak de vraag. Maar dan zei ze het, de gunfactor, omdat bijvoorbeeld Tjalla zo'n stabiel hinder is. Ja. En zo stabiel toont had. Maar is het genoeg voor de jury dat ik imposant genoeg is? Daar gaat het nou om tegen. Ja, nee, maar de gunfactor voor de goede orde speelt hier geen rol. Hè? Nee. Nee, helemaal niet. Maar Nee, maar ik bedoel vanuit de stabiliteit. ja, Tjalla had eigenlijk net een fout maken. Nee. Bekendmaken wie er algemeen en natuurlijk. kampioen en reserve In wezen het kampioen ieder gaat van worden. deze stalwet is in Hiesten. Wij komen wel een bepaalde gunfactor, zeker bij het publiek. Het juist, ik wil uit de massale bijval hier van oude tribunes. Expressie in de voorbeen Daar betekent dat staat al. Ja, Tjalle 4-5-4. En de meeste emotie op de tribune. ja. Zien we Alwin 4-6-9. Zien we Jurre 4-9-5. En Menne 4-9-6. Dames en heren, muziek gaat uit. Het wordt stil hier in de hal. Aan het eind van 3 topdagen KFPS Hengstenkeuring. Spannend moment. Louise Hompe, zij gaat vertellen wie er algemeen kampioen en reservekampioen gaat worden. Beste mensen, eerst zou ik jullie willen bedanken als publiek voor de fantastische dag en de manier waarop jullie met ons samen hebben gewerkt om dit tot een prachtige keuring te maken. Maar dat kan natuurlijk niet zonder die mooie muziek die ons erbij helpt om op het juiste moment de paarden zo te laten lopen dat ze precies in het ritme van de muziek lopen. Dank jullie wel. En natuurlijk de voorbrengers en de eigenaren van deze prachtige paarden die alles aan gedaan hebben om ze zo mooi voor te stellen. Dank jullie wel. Ze voert de spanning nog even op, Gerrit. Is dat wel trots? Het moment is daar. Ja. De oudere hengsten kunnen niet op tegen de jeugd. Wij hebben gekozen voor kampioen 4,95 Jurre. Ja, ja. Ja, ja. En reservekampioen 4,96 Menne. Ja, Menne. nou grandioos toch? Nou, grandioos. Ja. En Algemeen kampioen. Fantastisch. dames en heren, Jurre ja, maar ze zijn nog. Zullen we het herhalen kennen? Ze konden het herhalen. Jurre had hun net in de steek laten. Grandioos. 9-6. We gaan opstellen. We gaan afscheid nemen van die 2 andere toppers. En men is een weerdige reservekampioen. Gewoon alle kanten. 4-5-4 en Alwin 4-6-9. Henk Dijnem, de Henk Dijnem de Fokker. Dat is in eerder ronde, heren. Fantastisch. Ik hoop dat de camera hem even vinden kan. De man met de juichende jermen omheen. Die hier al linnig door de arena draaft, omdat er sabliet is. Dat ze Jurre voor de 2e keer op Riegen kampioen worden is. Ja. Prachtige momenten. Kampioen Jurre. Geboren bij de Vinnie Dijnem
Instraat, Stal, Charlotte, Gerrit en Hans-Jürgen. Ja, dan krijgen we de eerste huldigingen vanzelf. Ja. En het Wilhelmus dadelijk voor de winnaar. Nederland het protocol staan Nou, toch een paraat. schitterend slotsteek van een Voorzitter super van spannende het finale KNVS, toch. Ben Wassenaar in ons midden. Grandioos. Hier bij de huldiging. Wat een topprestatie van het team Chardon. Want er had natuurlijk wel een verschrikkelijke druk op lijn, denk ik. We het net aan Jelmer merken kennen, maar inwendig natuurlijk. Nou ja, ze zou wel zien vrouw als hij zijn natuurlijk in het voortrek. Oh ja, je kent er nog oors in. Je had de kampioen, je wilde graag de kampioen horen. Maar ja, Zal ook gelukwensen om dat overbrengen. kwartelkort te krijgen is zo moeilijk. Maar ja, ze zijn er altijd maar aan de gang. Ze zijn altijd aan het werk. Ja, Hier ook dus overigens voor direct, haast voor alles staan de vanzelf. knop. Iedereen is er altijd verschrikkelijk mee bezig. Maar hij zei er ook bij, het is het mooiste vak wat er is. Ja. Dus het kost voor dat geen moeite. Nee. En ik hoop benieuwd naar zijn reactie dadelijk te zien dat collega Ander Faber hem gaat opvangen kennen. Ik van die ongerechtelijk bliede Henk Dijnen, de fokker. De man die het hinder natuurlijk uiteindelijk gebracht had naar de stal Chardon. Want wat ben je dan grutsk als je San Hinder fokt gaat en dat hij 2 keer achter elkaar kampioen wordt. Want dat bloot een uniek feit. Er zijn net volle hinder die 2 keer kampioen worden. En let steen treien zoals bijvoorbeeld Norbert Fjouwen. Maar 2 is ik geweldig. Kampioen Menne 496. En dan gaan ze nog een keer bij het kampioenslid lint om de nekken. Meestal sleuvelt dat, is het net dat het weer gebeurt. Kampioen 2018. Moedig er nog één keer aan. Jurre 495. En de reservekampioen Menne 496. Ja, dan worden wij vanzelf ook griezelig rijden. Hoe Jelmer Chardon op dit tweede kampioenschap reageert. Ander Faber, als het goed is, dan haast hem bij die. Jelmer Chardon voor het tweede hier op Riegen de winnaar. Lokwees, hoe groot is deze dream die uitkomt? Ja, geweldig. Vorig jaar weer een grote dream. En dit hier is nog een grotere dream. Heel bizar, heel bizar. Ja, waar zit dat bizarre mee? Oh, ik zag gek op de radio. Ik zag de line er volle met druk op. Vorig jaar weer een beetje de underdog. En toen hier niemand verwacht, ik zelf net wel dan goed hinder weer. Dit hier, ik bedoel van de week weer hier al. En wie best wel een soort druk op. En het moet al je maar. En ja, hij hier.
En nou dat Roen, ik geleerd, Hinder is 100%. En het Hinder het oppakken, ik denk nog beter als vorig jaar. Heel bijzonder, ja. Anita, direct bij je vanzelfs. Maar wat ik wel opvoel, jullie weer mooi stabiel. Hij leed er met alle hier. Volle stabiele nog eens vorig jaar. Het is bij jonge Hinders. Hinders moeten erin groeien. En je zorgt gewoon dat het nou beter wordt. En dat is Hinder maar tiert, hè. Ja. Dan zeg ik Anita, de trend komt bij de fokker. Dynam die maakt je kop rond door de bak. Hoe kan het als toen zo rustig bent? Ja, misschien een beetje onder de indruk. We zijn wat rustiger. Maar het is gewoon heel bizar. Ja. Jullie komt nog een mooi richtje in van hier die het 2 keer op Rieren gewonnen hebben. Ja, absoluut. Ja, misschien wat rijden, misschien keer de nog met achterna. Hebben we die druk mee, hè? Ja, het is nog een jonge hier, dus ja, jullie ken ik nog wel even mee. Ja, absoluut. Ja. Hoe zullen je hem dit vieren? Ik denk dat we dit heel goed kunnen vieren, ja. Hoe is het voor jou, Anita? Heel bijzonder weer, ja. En over de tweede keer maakt het misschien nog wel extra mooi. De eerste keer dan denk ik, wat gebeurt er al hier? En nu weet je een beetje hoe het rent. En ik ben nu misschien nog wel enthousiaster. En je weet ook hoeveel moeite het kost om hier te komen, om de kampioen te krijgen. En nou ben je het weer hellen, dat is wel heel uniek, ja. Dit de machine die beker? Daar hebben we hem. De enige echte, hij mag maar eens. Ja, je zullen een feestje vieren, denk ik. En dat feestje, dat is net alleen Joen, dat zullen komende weken nog wel trots zullen, denk ik. Je gaat me heel erg van genieten, absoluut. Lokweeske. Dankjewel. Jelmer Chardon en Anita Chardon, die de winners van de Hiersterkeuring 2018. Voor Harren begint het hier top, hartstikke top. En zij winnen voor het tweede jaar op Rieren, maar Jurre de titel op de Hiersterkeuring. Ja, dan ben je kampioen, Nederlands kampioen. Dan ben je kampioen, Nederlands kampioen, wereldkampioen. Dan ben je het beste hinder in de wereld. En dan doe je dat voor het tweede jaar op Riegen. Grutfeest bij de familie Chardon, grutfeest bij de fokker Henk Dynam. Wij binnen daarmee ik aan het eind van de uitzending kwam. Het was een feest om te doen. Het was een feest om te meisje. We hadden geweldig mooie Hiense sportsjoen. Maar denk ik een fantastische winnaar, Henk. Want dat mij wil zeggen. Op basis van regelmaat in al zijn presentaties hier over de hele dag kan geen twijfel over bestaan en volslaan de rechte kampioen. Nou, maar die worden sluiten wij de dag af. We hebben het met de hulpploeg hier heel graag voor je dienen. Het zit erop. Takom hier binnen we de vanzelf weer. Henk Dijkstra en ik melden ons dan weer voor de camera. En mede namens de hele ploeg achter de schermen die dit al hier mogelijk maken. Dank voor het zien en ons takom hier. Dit programma waard mij mogelijk maken toch Alraco, ramen, deuren en kozijnen, Media Primair, Horses to Fly en het Koninklijk Fries Paardenstamboek.